zelf Eritrea, ik ben 25 jaar. En ik zit op school bij Da Vinci College, op niveau 3. En ik werk ook bij KASO, lief bedrijf. Ik doe gewoon BBL dat ik alle 4 dagen kan werken en 1 dag naar school. En nu wil ik jullie vandaag gewoon gedichten voorlezen. Deze gedichten heb ik geschreven over de vluchtelingen, vooral voor Eritreese mensen. Dus ik ga gewoon gelijk beginnen. Hey, weet je ongeveer hoe ben ik hier gekomen? Jij weet toch niet, luister. Afgelopen jaren toen wij in de Middelzee waren, de boot ging trager varen omdat vele mensen binnen waren. De kleine boot met 4 mensen, waar gingen ze daarin plaatsen? Kleine boot met 2 verdiepen, bijna 200 mensen daarin in de eerste verdieping. De mensen tegen de mensen daar opgevallen, bijna meestal de vrouwen flauw vallen. Niet gegeten, niet gedronken, iedereen werd nuchter, weinig snap in wijn gedronken, omdat wij zo ver in de woestijn. De chauffeur van de vrachtwagen, het kan hem niet schelen. Hij was gek, bijna die man verstappen. Hij wilde met 200 verschillende bochten maken. Ik was op de grond gevallen. Ik wou gelijk opstaan, maar kon ik het niet. Heeft iemand ermee geholpen? Hij heeft dan mijn kleding afgelopen. Achter de vrachtauto samen harder gelopen. In de buitenspiegel hebben ze ons gekeken. Opeens gestopt met treden. Hij deed de dier open. Hij heeft ermee hard geslagen. In de woestijn. Weet je toch niet waar hij heen? Wat zou je doen als jullie daar gingen? Dus respect voor de vluchtelingen. Kortom, jij gedraagt te draaien om. Jij bent toch geen mens. Stiekem kijken naar je kans. Hey, deze gedichten heb ik geschreven voor de mensen die gevlucht zijn. En jij moet niet vergeten dat alles in het leven bijna meestal gebeuren in het woestijn en in de Middelzee. Dankjewel allemaal.